Een oude, vriendelijk ogende man. Kaal, brilletje, gekleed in doeken. Zo is Mahatma Gandhi over de hele wereld bekend. Vriendelijk, ongevaarlijk misschien, maar wel een icoon. En meer strijder dan je zou denken. Gandhi leeft 100 jaar geleden in India, een van de dichtst bevolkte landen ter wereld. In India zijn dan de Engelsen de baas geworden. Zij hebben het land gekoloniseerd, zoals dat heet. Hoewel ze in India met veel meer mensen zijn, kunnen ze niet op tegen het leger van de Engelsen en hebben ze in hun eigen land niks meer te vertellen. Gandhi wil hier een einde aan maken en India onafhankelijk maken. Niet door te vechten, maar door te protesteren zonder geweld te gebruiken. Bijvoorbeeld door te spinnen. In India wordt door het hele land katoen verbouwd, waar je kleding van maakt. Het katoen wordt door de Engelsen naar Engeland verscheept en hier maken ze er in textielfabrieken kleding van. De Engelsen brengen de kleding weer naar India om die met winst te verkopen. Gandhi roept de Indiërs op geen Britse kleren meer te kopen, maar gewoon eigen kleren te maken van eigen katoen. Zo wordt het spinnenwiel het symbool van de Indiase onafhankelijkheid. Gandhi krijgt hele groepen Indiërs aan het spinnen en wint daar ook iets heel belangrijks mee. Eigenwaarde, trots. Wij kunnen het prima zelf en hebben de Engelsen helemaal niet nodig hier. Call that as you like. It is complete independence that we want. Gandhi organiseert massale protestmarsen om duidelijk te maken dat Indiërs onafhankelijk willen worden. Engeland is alleen niet van plan om haar kolonie zomaar op te geven en gebruikt geweld om de protesten neer te slaan. Duizenden Indiërs worden gearresteerd. Maar dit was de kracht van Gandhi. Juist door zelf geweldloos te protesteren, door niets te doen wat de Engelsen willen en je ook niet te verdedigen als er op je ingeslagen wordt. Zo toon je aan dat de Engelsen slechte manieren hebben en dat de Indiërs het volste recht hebben om onafhankelijk te worden. De baas te worden in eigen land. Voor de Engelsen wordt het heel moeilijk om hiertegen te blijven strijden en de Indiase onafhankelijkheid komt steeds dichterbij. Een onafhankelijk India waar miljoenen mensen wonen. Maar wel mensen die onderling sterk van elkaar verschillen. Een belangrijk verschil is bijvoorbeeld de godsdienst. De twee grootste groepen gelovigen in India zijn de moslims en de hindoes. En die leven op gespannen voet met elkaar. Do you expect to have complete harmony between the Muslims and Hindus? I should be severely disappointed if it was otherwise. Gandhi hoopt dat India onafhankelijk kan worden met vredig naast elkaar levende gelovigen. Maar dat is hem niet gelukt. Terwijl de Britten zich terugtrekken, breken in India bloedige gevechten uit tussen moslims en hindoes. De voormalige kolonie valt uiteen en Pakistan, waar voornamelijk moslims wonen, wordt losgemaakt van India. Beide landen zijn dan onafhankelijk, maar dus niet samen. Er komt een enorme volksverhuizing op gang tussen de landen. Hindoes vluchten uit Pakistan en moslims uit India. Ongeveer 1 miljoen mensen komen om. Door al het geweld viert Gandhi de onafhankelijkheid niet mee. Hij besluit te vasten, niet meer te eten. Dat doet hij net zo lang tot het geweld tussen hindoes en moslims zal stoppen. En dat lukt. Maar voor even. Duizenden Indiërs, opgeschrikt en geschokt door de moord op hun grote leider Gandhi, stromen samen rondom het huis waar de dode ligt opgebaard. 30 januari 1948 wordt Gandhi vermoord door een extremistische hindoe. India heeft nimmer tevoren zulke overweldigende en tegelijk droevige tocht aanschouwd. Bestrooid met bloesems rijdt de wagen langzaam door de welhaast ondoordringbare menigte. Gandhi is tijdens zijn leven al een held door zijn geweldloze strijd voor gelijke rechten en voor onafhankelijkheid. Na zijn dood is zijn heldendom alleen nog maar groter geworden. Wat denk je? Kun je vrede krijgen zonder geweld te gebruiken?